Moet ik het maar eens gewoon proberen. Waarom deed hij het nou wel net? Ja? Hoe moet dat erbij? Gadverdamme. Jeroen Krabbe. Oh ja? Heb je dat vaker gedaan? Dit? Ja. Nee, dat is de 4e of de 5e keer dat ik erop zit. Ja. Althans, op dit ding zit ik nu voor het eerst. En in films gespeeld, heb je dat al eens eerder gedaan? Ja, niet veel, maar ik heb het wel gedaan. En wat vind je daarvan om tegenover Rutger Hauer nieuwe Nederlandse ster te worden? Dat moeten we nog maar afwachten. Is het voor jezelf een essentieel verschil of je voor film of voor toneel moet werken? Ja, ja. Kun je aangeven wat het... Ja, het verschil is daar al in dat ik vanmorgen om 5:15 ben opgestaan. Het is nu 10:45 en ik heb nog niks gedaan. Ja, liebe? Maar Nachtzähne ist ein Ja, Jahr maar- eerder. Ja, eher. das weiß ich, ja. Ja. Aber das Ding ist eigentlich vielleicht schön, wenn man es sieht. An sich sah es hier sehr schön aus. da Ja, oben. aber dann mussten die zwei Jungen da auf diese Dings sitzen eigentlich. Het was merkwürdig. Zie, je weet niet veel ophouden jij, hè? Nee. Jullie beginnen aardig op elkaar ingespeeld te raken, zo te zien. Ja. Zeg, moet je luisteren. Rutger Hauer, hoofdrolspeler in De Soldaten van Oranje. Je hebt ooit eens gezegd dat je in wezen het acteren een amoreel beroep vindt. Ja, inderdaad. Toch ben je aardig bezig, zo te zien. Wat diep meteen. Ja, nou, we beginnen weer vandaag pas. Maar praat je liever even eerst over Ditjes en datjes. over ditjes en datjes? Je valt me wel op mijn huid. Ah. Moet ik meteen in de filosofie duiken. Wat voor een jongen speel je? Nou, een avonturier, hè. Omdat de oorlog er is, komt het aardig van pas. En een heldenrol, waar je ook graag voor opteert, Ja, geloof ik. daar ben ik gek op. Sluit het een beetje aan op, heb je het idee dat je je rollen kiest op een bepaalde manier? Ik? Ja? Nou, ik kies er voornamelijk... Er is gewoon te weinig aanbod, kun je zeggen. En ik heb nou een jaar niet gewerkt en ik wil weer eens wat doen. En ja, het trekt me wel aan natuurlijk. En ik werk graag met Paul. Ja. Kun je iets vertellen over je contact met de schrijver, met de man die jij moet spelen? Dat was een leuk contact. Erg aardig. Ik heb hem gisteren voor het eerst ontmoet. We voelen elkaar goed aan. Het boek vind ik niet zo leuk, maar... Waarom vind je het niet zo leuk? Nou ja, dat vind ik... Ja, dat is een beetje jongensboek, vind ik. Ja, maar Nee, voor maar iemand die normaal- graag helden speelt, moet dat... Ja, maar dat weet je donders goed. Ik krijg al door heldenrollen opgedrongen, bij wijze van spreken. Omdat ik er zo schijn uit te zien. Maar dat ik dat nou zo ambieer, ik speel liever een beetje een held die al over zijn eigen voeten struikelt. En dan probeer ik elke keer er weer in te douwen. Daar zal ik ook nu alles voor doen. Ja, dat de dingen mislukken en zo, maar dat zit er ook wel in hoor, in deze geschiedenis. Oké, kom, overeind. Ja, op! Ja, oké, stop maar. Oké, stop maar. Ja, terug maar. Hoe vind je het om met Jeroen Krabbe tegenover We je te hebben spelen? zo'n leuk contact samen, het heeft meteen geklikt en zo. Maar jullie zitten alle twee in de categorie van jeunes premiers. Dus ze waren heftige concurrenten van elkaar. Ah, nee. Ik geloof dat er op dat vlak... Ik zie dat niet als concurrentie hoor, absoluut niet. Nee, we vinden elkaar best aardig. Ja, absoluut. In spijt van wat iedereen dacht, is het best nog goed gekomen. In die film zijn jullie ook twee boezemvrienden. Ja, geloof ik, ja, hè? ja.
Doen jullie veel samen? Eerst speelt hij de baas, dan zijn we ontzettend goede vrienden en dan gaat hij dood, dus kan hij niet meer de baas spelen en dan speel ik dus de baas mee. Nee, daarvoor is het al mislukt, het baas spelen. Ja, wel, maar ik bedoel, dus een beetje, daar komt het Maar een jij beetje moet hem neer. afknijpen in het begin. begreep ik. Nee. Ik ben zijn pa. Dat heette Ja. destijds de pa. Dan was er eentje, zo iemand die hoger was in jaren bij Ja. het studeren. Mm. Die nam een feut als, ja, Ja. als pa. En dan zei hij, nou ja, ik ben je pa, kom erbij. Maar dat betekende heel veel destijds voor Mm. studenten. Mm. En dat is onze verhouding in het begin. Maar al ras gaat het anders. Want in de situaties, daar kristalliseert het zich eigenlijk. In de situaties dat het gaat spannen, zoals vanmiddag spelen we die scène, Mm. dat we gepakt worden door de moffen. En daarin verlam ik totaal van schrik en doe ik niets meer. En dan handelt hij. En dat is eigenlijk waardoor hij mij de meerdere wordt. Dus doordat hij handelt. Wat ga je nou doen? Je gaat een sigaretje roken. Oh, ik dacht je ging piezen. Maar Ik ga toch nog wel even door, dus... zie je dat? Ja. Ja. Het woord is nu aan jou. Ja, ik probeer zo serieus mogelijk zijn vraag te beantwoorden. Maar dat is Ja. toch zo? Misschien is hij wat Nee, meer... wel. Ik weet Dan het moet je mij niet laten storen. Hebben ze die kamer toch alleen op jou, dan ga ik even weg gewoon. Nee, ze hebben nu ook op jou. Want dit verhaal ken ik al. Maar Ja, we hoeven elkaar dan niet meer uit te leggen wat we gaan doen. Absoluut niet. Oh, de rits. Nu ben jij, nu ga ik even weg. Nee, maar ik Nee. geloof dat ze hopen dat wij een slaande bonje krijgen. Maar Ja, dat denk zit ik er niet wel, in. Ja. Maar dat is best. het zit er niet in. nee, maar daar wil ik ook Nee. helemaal niet naartoe hoor. Nee, maar dat is eh, altijd leuk om te... Kijk, het Ja. is veel leuker om dat te weten dan Verliefd dat het worden goed op de gaat. eerste actrice en bonje met Ja. de concurrent. Hoe zat het Leuke vroeger met dingen. jullie? Toen je dan samen op dezelfde meiden? Nou, ik mocht hem absoluut niet hoor. Aha. Jij hebt het niet zo gevoeld. Nee, Nee, was ik veel vond te hem veel een met jezelf verwaande bezig, denk ik. klootzak en zo. vandaar dat Echt, ik deze rol ook gekregen heb. Een geestig apparaat is dit, hè? Waarom doet hij het nou niet, Guus? Hè? Het is wel een hele oude auto. Oh, wat is dat? Gas? Ja, nou, dat is Ja. compressie.